Goeie joen alliëren. Ik steen van Lawaai in Drachten. En joen speelt de toneelvereniging Halbertsma het stik op Hoop van Zegen. We hadden mij elkaar dienen. En mij elkaar maar de dienen worden. Net één, alle jaren. Eén voor alle jaren en alle jaren voor één. Omdat er vanavond een grote ploeg komt, moet ik erg veel koffie zetten.
Shit op, troffen binnen wat Gaat er tegen? dan moet ik even. Ja, dan was ik toch even draaien. Maar draaien. Ik ga daar achteraan om te kijken of ik er niet ergens ben. Ja, in de keuken. Ik zei ja. Ja, als dat nou niet lukt. Vertel al die maten dat ik al de paardjen en dat wij en moet je op visjes maar rest. Nou visjes maar rest, jou ten vrede besteen. Oh visjes die... En het in precies. Ik ga zien hoe dat passen te fretten. Daar begint hij. Lekker van, hè? Ja? Dat stukje nog even doen en dan gaan we door met... Thomas is veilig dat. Zet ik mevrouw op je voor even. Nee, goed wacht maar even. Rierke. Oh, ik wou het even. Stel maar. Lekker regelen. Wat ben je nou? Ga je nou zo wel om? Ja hoor. Ja, die deur zit ook veel verder naar achteren dan je denkt. Ja. Ach, eer mijn beste knieën. Wat ben je mooi bekeren. Als de schaats is bij collega's niet wel eens opleeft. Ze wordt op de deur geklopt. Allemaal kijken naar die deur wat eruit komt. Als één iemand opeens zo doet, dan is dat zo raar. Dat je schrikt. Oh, het is zaad. Ja, want je verwacht de geest van Mees. Dan kan je niet eerder wegkijken. Dan moet je met z'n allen kijken tot zaten. Nou, wat zien jullie nou allemaal besketen? Dan kan je niet. Ja? Ja, dan geef je Jo mag met de voet erin en eruit. Dat maakt me niet uit. Maar wat ik bedoel als het kwaad is, dat is mijn, dat is echt kwaad. Dat is niet meer. Ja, dat is waar. Het is nou over de vrouw. Gist Joen ik laan nou? Maar ik jong wel laam. Ja, ik denk het wel. Ja? Ja. Wat ga je wel aan je jurk om, meneer? Ja, ik heb trouwen. Oh, dit is wel het kook van het jurk, of niet? Ja. Wat nog een goed? Dat krijgt dus 23. Dit is dus 23. Ja. En dan dus, voordat hij nog een cross maakt, drukt ze even 74 in. En dan ben je het vaak kanaal. Ja. Zou je van de cross weten? Dat kan er eerst nou? Ja, volgens mij wel. Sprekend, hè? Wist nou ik trots op die vrouw? Ja, tuurlijk, uiteraard. Hè? Dat is natuurlijk helemaal. Hè? Zat die goorlijk hè? Zei ze thuis nog nooit zo, hoor. Het leven nog steeds even gaat. Door een plankje van ankeren toemen binnen ze van de eeuwigheid skiën. De man die had zwier en de vrouw die had zwier.
welkom op deze receptie en reunie. Om Els in de gelegenheid te aan om bij te praten, zal ik je dan net lang een kwartier houden over de geschiedenis van uw toneelvereniging. Zoals de reis naar de jeugdmarkters, als het fysiek in 1960 van Simon Bovinga, had er net wat meer smookt worden kent tijdens de voorstellingen. Ik kan aansluiten, Jibbe kan zeggen, dat is nog altijd net tastingen. Ik wens je voor je nou en voor jong een noffelijke jongtaal. In naam van het gemeentebestuur, ik heb gekregen een blomkaartje onder het bestuur en het slufje wat ik hier ben, ga ik zo graag nog aan de voorzitter van Halbersma Oranje worden. Want de gemeente is eren, je bent er dat voor al jaar al, maar die peerzin, nou, kijk maar meer aan de peerzin, die ben er nou al en ik wens je Halbersma een geweldige goede dag. Ja, ik zie je nog voor de tweede keer. We hebben hier een persoon in ons vermeten die heel wat van uw toneelvereniging beschut. Ik verzoek je dan ik, de heer Jelle Kooistra, om even naar voren te komen. Als dank voor je inzet voor het toneel hebben wij meend om het eerste exemplaar van het jubileumboekje te oranje onder de heer Kooistra. Kooistra. Ik hoop dat je een heel groot succes gaat maken. Mensen die hier bespreken betreft, is van vele praten, maar even lekker, borreltje komt er langs. Volle plezier. Hast du nou een hand van het spelen? Ja, op een gegeven moment wel. Als het dus heel lang helemaal kromst is, dat is een heel vreemde houding. Maar ja, het is maar een paar minuten, dus dat slaagt het wel. Hartstikke mooi. Die smeel af hier dan. Ja. Trok uit, hè? Dat is best, hè? En dat trekt. Zo'n winter die ziet maar die is nog mooi op de radio. En dan hoort het graanfest. Doei, bye. Hoi. Ah, Dennis. Hoi. Viel je je nou voor het knieën, Anneke? Ja, dat is weer. Maar nog net, ja. Dat mag. Nou nog net? Eerst nog even te zien. Eerst nog even nemen, maar het boekje voort en met haar nemen stiekem ergens.
Kijk je zeker stiekem naar iets is. Ja, dat maak ik ook mensen, hè. Dat ik ook in de rol een keer ja. Ja, maar dat ken ik wel niet. Dat vind ik nog nooit weer doen. Oh, dat wel weer wel. Dat is het allerstichtste. Dat is van mijn eigen gemoedsrusting. Is dit nou jouw manier van voorbereiden? Nee, maar ik heb vanmiddag net nieuwe wol gekocht, dus ik wil eigenlijk met een nieuwe wol beginnen. Ah, ik dacht het. Ja, dat vraag ik me af. Hoe krijg je dat ding altijd zomaar bij de hand? Nou, Dat maakt een vloefje voor deze. Ja. Hier zitten zwarte letters op. Ja? Dat is de onderkant. Daar trek je wel door de sek heen. Met fantasie, met... Ja, En saai is hij weer gebroekskleer. Maar dan kist een zeetskoor. Pak een beet. Je houdt er een flinke ruk aan. Zaak je boeg kapot. En dan hopen we dat we nu en alles weer rondvinden. Vies die cel weer goed. Zo. Ik ken even. Wat speel je? Ik was in die hoor. Ja, is dat goed hoor? Ja, ik doe het fijn. Hoeveel alcohol zit er nou in, Maaike? Alcohol? Film is een pisje, denk ik ook. Mooi in de wc. Oh, hier nog één. Begin er net om, hij had alleen maar Slurk leer? Het is weer gebeurd. Moeten we vergeten? Ja, nou. Hij ging van de achtermouw wel even de hoogte. Daar heb ik nog zo'n hekel aan. Alle jaar. Maar mijn huid is ook nog zo'n muzikaal. Ja, tuurlijk. Alle lang nou. In een moderne Ja, dat wist nou helemaal niks. dat bakje. Ja, dat denk ik echt piano. Ja, dat is wel. Ja, dit was al genoeg. Ik ben altijd voor je. Ja, voor je. Ja, dat heeft er gewoon niet. De rijder heeft druk en het is in stijl. En de rijder die wil net van gewoon op. We gaan even naast erin. Ja, dat is natuurlijk ik. Nou, eerst is het eigenlijk maar Ja, dat klopt. Was een beetje erg uit. Ja, maar dat klopt. Dat schudt. Dat past er niet meer in. En het is keuze naar rooi, jongen. Je ziet de straat nog op. Ja, ik er al heel, hè? Samen zien. En dan hartstikke veel plezier. Ja, joh. Verjaardagavond vanavond. Ja, dat weet ik. Bejaardag. Ja, nog wel. Heb je al permanentjes niet gezien? Ja, dat is leuk, want dit stuk is dan heel leuk. Zo'n stuk voor hun. Ja. Oh, ik geloof dat ik zei van de kennis voor. 2 dagen C en ik ben met helemaal de aarde en water. Ja,
De liefde die bij de haven is voor de mensen die nog een keer zien rollen en zeggen van mensen, dit mag je met zien. 26 februari ontsteden binnen wij in de Hawaii. Loop even die mouw van die draaien mee. Nee, hier. Boven die van oren krijgen net weer. Vind je het nou jammer dat het al hier voorbij is? Ja, ergens wel, hè? Maar we moeten nog een keer. En we zijn vast wel onwennig van elkaar worden. One, two, three, four. Is dat al gedaan? Ja. En ik zeg, goedemiddag op de weg.
Maar wij hebben verzekering om 27 februari in de lawaai te spelen voor 850 mensen. Ja, indien die maatwerk zo weg op wil stellen. Als je op jou bent. Ja, dat is kind maar ze. Oh nee, maar ze, dat staat nog een best wel een ding. Nou, daarom. Die kan ik helemaal onderlezen, maar dan pak ik hem maar onderuit. De vestje maar eruit. Nee. Is er even net in? Ja, die waait wel tussen. Mooi het van te roelen, en dat ik zit erin. Doe bras mij op het doelen, doe is net uit mijn zin. Doe bras mij op het doelen, doe is net uit mijn zin. Ik joeg mijn ring op trouwen en zwaar de eten bij. Ik moet een toer opbouwen, hoe het vergist om mij. Ik moet een toer opbouwen, hoe het vergist om mij. Ik fluit je als jongen, ik krijg het als net los. Een rieke boerenjongen, je vader leer matroos. Een rieke boerenjongen, je vader leer matroos. Ik heb alleen 7 minuten besturen, allemaal werkers. Jongens, succes! Ja. Speel lekker, want daar gaat het om. Het is de laatste keer. Het is de laatste keer dat je deze rol mag spelen. Geniet ervan. Want het is echt waar, als jullie genieten en losrennen, heeft de zaal dat automatisch ook. Dus daar gaat het gewoon om. Dus als je even door die eerste paar minuten heen bent, hebben ze in je zak en heel veel plezier. Ik zit aan de zijkant, dus als het wat is, dan geef maar gil. Kom je maar. Ja, heel veel plezier. Ja.
Niet wat ik kan, maar. Ze hebben ook Dat je voor je lol heen hier. Nou, helemaal had ik een snel eraan. Als je bij gelegen niet het schaaltje zo opbrengt.